We hadden hier alle jaren wat en dat gaat alle jaren hartstikke mooi. Dus we zetten het mooi trots aan. Hoe laat ben je hem nog van de morgen begonnen? Nou, we zijn met iedereen om 8 uur gaan we hier verzamelen. En toen hebben we alles nog een beetje klaargezet hier bij de baandaal. En toen ben we 9 uur begonnen te zitten. Ja, hoeveel werk kost het nou om dit te organiseren? Nou, we zijn al vrij betijd begonnen om alles wat te regelen en zo. En nou, dan hebben we de 2 dagen om alles wat op te bouwen in de tent en zo. En nou, het spul wat beeldkoor. Nou, en dan hebben we juist het meeste dingen hebben we alles klaarzetten. Vanmorgen alles hierheen zetten. Nou, en toen konden we van de morgen zitten om 9 uur. Ja, hoeveel bussen staan hier? We hebben 24 bussen en een superkanon. En dat superkanon is een bijzonder verhaal, hè? Vertel eens. Nou, die hebben we met z'n allen hebben dat ding gekocht en dat is een ding op lucht en zuurstof. En nou, die kan al beladen gewoon. Er is een hele andere reactie die in zijn buis komt. Ja, maar daar zit je direct een bal voor of zo, maar dat ding komt helemaal vol met lucht en zuurstof en dan, ja, dan komt er wat vuur mee en dan is het een ongelofelijke knal, ja. Gebeuren er nou wel eens ongelukken met dit soort karbidschitterijen? Nou, we hadden bewust verkozen altijd om met ballen te zitten, want dat een letter net af wil en er gaat in je voorzetten of zo, dan kunnen we direct net altijd als ploeg op letten als er wat gebeurt. Dus we hadden bewust gekozen voor ballen, nou, en dat kanon daar zit verder niks in. Dus in Safira hebben we er wel om gedacht dat er verder niks gebeuren kan. De bussen hebben we al vast met hendels, zodat die net omheen zitten kunnen. Nou ja, zo hebben we er wel heel wat al aan om het te voorkomen. Dus ik denk dat het wel wat afvalt. En zoals politie, komen die geregeld te controleren? Nee, eigenlijk nooit. We hadden er altijd een vergunning voor dat we shit maaien. Dus we hebben er eigenlijk nooit controle.